This is a Cinema Beats production. Maar in elke trek mislukken. Ik zie ze nog steeds haten, ik hoor ze nog steeds praten. Maar Kino is eigen, blijf rappen wat hij heeft geleerd op de fucking straten. Ik wens niet het beste voor je, toch blijf je me checken, want ik ben het beste voor je. En nogmaals, zeg ik wacht even, rappen strappen op de remmen. Cinema! Deze rap stemmen, vuile zwemmers laten drinken omdat ze denken dat ze in de zee kunnen zwemmen. En door onze tracks blijven rappers vast, ze hoopten elke dag dat het bij mij was. Radicale Marokkanen van de straat, die proberen zagen door oplossing om je fucking leven weg te pakken. Praat over tories hier, tories daar.